De broedende vogels in de nestkasten van Beleefde Lente. Alleen maar muizen, dat is saai. En dus krijgt het bosuilskuiken af en toe een vogel te eten. Dan begin je met de vleugels. En dan... Ja, dat is naar binnen. En dan de rest van de vogel. Gaat dat in één keer? Nee, moeder moet helpen. In kleine stukjes. Dat is beter. De torenvalken broeden op 5 prachtige eitjes. Man brengt een prooi en hij neemt zo af en toe het broeden over. Nou ja, dat is geen broeden. Die geeft het heel snel op. Vrouwtje dan maar weer, om de eitjes warm te houden. De kauwen van Beleefde Lente hebben ook 5 eieren. Man bouwt nog wat verder aan het nest en vrouw broedt. Over een week of 2 kuikens. Maar waar schrikt het vrouwtje van? Ze laat haar eieren alleen. Ai! Links van de kast, kraaloogjes, een marter. Zou die... Nee, weg is die. Maar voor hoe lang? Dag en nacht vliegen vader en moeder Merel af en aan met eten voor hun 4 kuikens. Ze zijn nog maar 2 weken oud en staan al op het punt van uitvliegen. Daar gaat nummer 1. Daar is vader met wat eten. Het voeren gaat door. Nummer 2. Oh jee, daar valt er een. Gelukkig heeft het overleefd. Ze kunnen wel wat hebben. En daar gaat de allerlaatste. Maar niet getreurd. Volgende week beginnen de merels aan hun tweede leg.